Je had er niks aan. Hè? Maar weer een PR-avond voor het voetbal in Ljouwert. Alleen nog, we moeten de kans benutten. Hè? En daar doen de jongens net mee opzet. Zo simpel is, maar we krijgen domme goals in. Ik ben er wel even kapot van, want hoe we dit net won hadden, dat is ongelooflijk. Na een 0-2 achterstand komt Cambuur via 2 treffers van Virgil Narsing op 2-2 in de bekerwinner van Verlinier, PEC Zwolle. Wat volgt is kans op kans. De grootste komt op naam van debuterend invaller Rosheuvel. Ik kom alleen op Wagneranov. En hij heeft een hele goede reflex en hij tikt de bal met zijn voet uit het doel. Voor het eerst in de clubskiernis lokt het de hele finale. Maar in de verlenging gaat het mis voor Cambuur. Ik had er net een seconde nog niet zitten. Ik denk die wedstrijd die we winnen. En dan zocht u zo'n onnozel moment scoren hun die goal. En dan moest alles hier gooien. Dan kan ik nog meer worden. Hij reikt het inbal goed. En slap verdedigd van ons. En Jody profiteert ervan. En die zit hem droeg binnen. Ja. En daarna hebben we alsnog heel veel mogelijkheden hoor. Maar het boeit niet. Als je dan zo dicht bij een halve finale bent. En als je dat dan beseft na de wedstrijd. En dat je zo dichtbij bent geweest. En dat het dan helaas niet is gelukt. Ja, dat is gewoon heel erg kloten. Maar dat is nou correct Cambuur. Hè? We zijn op een heel hoog niveau in het voetbal. Alleen nog in bepaalde momenten is het nog net zo hoog als we graag willen. Maar dat is correct op de ronde. Dat hier voor een drukkertje wijzen kent om correct naar de top te groeien. Hè? En ook blijven we correct een beetje hingen.